Otro Robin, J.R. Martinez, kuta die Fundación Iberdad, Stichting Waarheid. Stichting Waarheid, we hebben net even staan praten. Wat houdt het precies in? Stichting Waarheid is gebaseerd om de jongeren de waarheid eens zien van hun leven, wat ze dagelijks meemaken. Vandaar dat wij met z'n allen hebben besloten om de stichting te noemen Stichting Waarheid. Je zegt de jongeren die wat meegemaakt hebben, wat bedoel je precies daarmee? Jongeren, ik zou concreet zijn. Zoals het nu gaat, gaat het niet goed met de jongeren in Nederland. Dan praten we over Antillianen, Marokkanen, Turken, iedereen. We kijken niet naar de achtergrond, we kijken naar de jongeren zelf. Jongeren hebben motivatie, advies en steun. En dat missen die jongeren van nu. Ik ben 12,5 jaar in Nederland. Ik heb van alles hier meegemaakt. En dankzij iemand die mij de steun en de motivatie gaf, ben ik geworden wie ik nu ben. Iemand die anders kijkt naar het leven. Iemand die probeert wat te doen voor de jongeren. En ik heb een stichting opgericht. En in 7,5 maanden heb ik bijna 2000 jongeren geregistreerd. Ik probeer met mijn hart en mijn ziel en mijn mensen die om me heen staan, we proberen jullie te helpen. Dus Corabon, ku orbo bin Holanda. Momesta bom persona, no e caminho malo bobaya hopi fácil, pero e caminho bom botiku lucha pe. Ando caminho bom, ta mamio, ku caminho malo. Bosa di con, bosa bo yunan, bo mama, ku botata, bo ta orgulhoso si bo hou is in je leven. É verdade, é caminho bom, mas nem pode dizer, obviamente, um tique mais difícil, pero это dura mais. Juist. En wat wij doen, wij garanderen jou, wij gaan echt jou motiveren, jou bellen, we gaan echt jou helpen. Dat is onze bedoeling. Dat komt uit mijn hart. Ik heb dat zelf meegemaakt en ik wil niet dat bij jou nog steeds overkomt. We zitten hier met J.R. Martinez, een jongere die veel zelf meegemaakt heeft en het nu wil delen met de andere jongeren.